family. Woo! Als je denkt is over, ik hou niet meer van hem. Ik wil het niet geloven, maar ik hoor het aan mijn stem. Zo kan het toch niks worden, en hij komt wel terecht. Is er ineens wat twijfel, als hij bij het afscheid zegt. Die is nog niet voorbij, blijf maar bij mij. Er kan er toch maar één zijn, die ene dag ben jij. Die is nog niet voorbij, blijf maar bij mij. Er kan er toch maar één zijn, die ene dag ben jij. Wie kon jou voorspellen wat jij verliezen zou? Maar je hoort jezelf nu zeggen, ik hou niet meer van jou. Een laatste kus, wat tranen. Hij wordt helemaal te lui. Ik zeg, we hebben natuurlijk een enorme line-up met heel veel artiesten. Van Jim Barton tot Van Luf. Het is dus ook wel heel breed. Het is van 8 tot 80, zeg maar bijna. Mensen, fantastisch dat u hier allemaal bent gekomen. Ik vind het een ontzettend groot feest. Ik was in Ahoy om mij opgezet te kijken. En toen dacht ik, wow, dit is wel helemaal geweldig. Dus toen ik gebeld werd door jou met de vraag, Antje, wil je komen zingen? Ja, feest. En later natuurlijk, als het concert zelf start, dan gaat ook Patricia Pai sinds jaren weer de bühne betreden. En daarbij wordt de opening gedaan door Hans Korp. Dat heeft u waarschijnlijk al gelezen of gehoord. Daarbij komt Rutger Kot ook optreden. Vind ik ook fantastisch, omdat Rut heel weinig toch doet in het openbaar als alleen maar theater. Dus ik ben heel trots dat Rut ook gaat zingen. En we zijn ook heel blij met de komst van Bonnie Tyler. Die komt uit Engeland en daar ga ik samen een liedje mee doen. En ja, dat vind ik helemaal te gek. Dat is ook een beetje jeugdsentiment. Waarom? Omdat de Total Eclipse of the Heart en The Heart Deck en Lost in Friends allemaal een van mijn favoriete liedjes waren vroeger als jongen zijn. En voor de rest worden we begeleid door de Edwin Evers Band, wat natuurlijk fantastisch is met topmuzikanten. Daarbij krijgen we weer spetterend veel vuurwerk, een grote show, alles erop en eraan. Zien we nog meer veren of juist minder veren? Nee, we zien minder veren. Ik moet een beetje van de veren af, want ik moet je zeggen dat de hippen zijn bijna uitgestorven in Barneveld. Dus dat is een keer af, maar dat is allemaal weer een keer leuk geweest. Maar wel heel veel glitter en vooral goede artiesten en leuke mensen. Het is natuurlijk wel een show. En ik vind dat in Nederland dat heel vaak niet gebeurt. Je moet altijd maar gewoon zijn. Je moet gewoon doen met je spijkerbroek, je moet je t-shirtje maar aan. Heel veel zangers willen alleen maar stoer en rock'n'roll doen. Terwijl het natuurlijk ook enig is dat er gewoon een beetje show is. Ik bedoel, als je in Amerika kijkt, zijn er alleen maar mensen met glitter, glamour die fantastisch kunnen zingen en grote shows brengen. Dus het is eigenlijk, ik vind het gewoon ook leuk tijdens de show. Zo moet ik het uitzetten. Er kan er toch maar één.